Welkom in de 17e sessie over het Olotpot 1, waar wij nog altijd bezig zijn met zoek- en sorteeralgoritmes. En we hebben nog één ferme to-do in verband met selection sort. We hebben redelijk uitvoerig selection sort aangepakt. De kans is klein dat we dat met elk sorteeralgoritme dat we nog gaan aanpakken even gedetailleerd gaan doen. Maar ik hoop dat u toch geholpen heeft. Maar er is nog één ding dat we nog moeten doen. Misschien wel, hè. Last but not least, zoals men ook wel eens keer zegt. En dat is dat we nog een maat moeten kennen voor de uitvoeringstijd. We moeten nog iets kunnen vertellen over de uitvoeringstijdfunctie. Ja? Hoe is het gesteld met de uitvoeringstijdfunctie? Kiet dat ik het niet exact kan weten, omdat ik dan eigenlijk moet gaan kijken naar elke kost individueel. En dat kan dan een lange discussie worden eventueel. Maar ik zou toch wel een orde van toename. Hè? Orde van toename, orde van toename. Ja? Een orde van toename. Van toename die we ook hebben leren opstellen. Namelijk, daar hebben we daar zelfs een symbool voor leren schrijven. We hebben dat leren schrijven als die fameuze theta, hier nogal los uit de pols geschreven, misschien iets stilister proberen. Theta, ja, die theta. En dan hier, dan zou ik toch iets willen weten over die orde van toename. Wel, laat ik naar mijn algoritme zelf een keer grondig kijken, ja. En dan kan ik, hè, want dat is inderdaad, ik heb dat ook al in een vorige sessie gezegd, dat is geen rocket, allez, rocket science misschien wel, maar, allez, er zijn niet, hoe zal ik zeggen, zoals in de exacte wiskunde zijn daar geen, hoe zal ik zeggen, formules voor of stellingen. Je moet dat een klein beetje kunnen zien, ja, je moet dat kunnen zien. Je moet dat dus met je ogen kunnen zien, ja. Wel, als ik hier nu inderdaad daar wil naar gaan kijken, wat stel ik dan vast samen met u? Wel, het volgende, namelijk dat hier, ja, dat we het daar toch kunnen over eens zijn, dat die regel, want hier is niet van gezegd dat die altijd wordt uitgevoerd, hè, maar deze regel, die zal het meest worden uitgevoerd. Je hebt hier een buitenste lus. En in die buitenste lus draait dan nog eens die binnenste lus telkens. Hè? Dus die teller I, die gaat hier beginnen. En die gaat je dan telkens die teller J een aantal keer laten draaien. Ja. En hier is er nog wel een kost. Ja, dus een kost die wel of niet moet gerekend worden. Maar die gaat dus wel of niet een aantal keer worden uitgevoerd. Maar waar we wel zeker van kunnen zijn, ook naar het examen toe, is dat deze regel het meest zal worden uitgevoerd. Want die zit binnenin die binnenste lus. Dus de vraag, hoeveel keer wordt die dan uitgevoerd? Ja, dat is dan de volgende vraag. Wel, laten we een keer kijken. Hè. Dus ik moet nu wel een beetje mijn layout hiervoor zorgen. Dus ik ga hier toch een beetje naar beneden gaan. Maar ik heb hier niet zoveel plaats. Misschien een beetje meer naar hier, naar rechts dan. Dan kan ik hier een beetje schrijven. Ik zal hier proberen verder te gaan. Wel, want je moet bedenken dat in het begin is dus die teller I, die is in het begin de eerste keer gelijk aan n-1, akkoord? En die teller J, ik had dat hier eigenlijk niet meer mogen zetten, want nu heb ik natuurlijk wel mijn algoritme een beetje bevuild, maar ik kan het misschien wel terug wegdoen. Dus die teller J, ik mag die terug proberen, voilà, dat is misschien beter. Wel, die teller J, die zal dus beginnen te tellen vanaf n-1. Dus de eerste keer zal J gelijk zijn aan n-2. En dan gaat hij dus een aantal keer door die binnenste lus gaan. Hoeveel keer? Wel, van n-2, ik hoop dat je dat ziet, tot en met 0. Dus hoeveel keer is dat? Wel, veronderstel dat ik u zeg, want n, laten we dat ook duidelijk stellen, is een natuurlijk getal. Hè? Dus zelfs heb ik er nu expliciet bij gezet, want anders is het een beetje absurd, tenminste met één element in die array. Ja? De uitzonderingen die laat ik u aanpakken in andere OLOTs over programmeren en zo. Wij proberen hier het braaf op te lossen en dat zal moeilijk genoeg zijn. Maar het is een natuurlijk getal. Hè? Dus laten we nu eens een natuurlijk getal nemen, bijvoorbeeld 3. Dus als ik zeg, ja kijk, een teller moet lopen van 3 tot en met 0, hoeveel keren zal dan die teller worden uitgevoerd? Bij 3, dat is 1 keer. Bij 2, dat is 2 keer. Bij 1, dat is 3 keer. En bij 0, wat 4 keer is. Ja? Ik hoop dat dat voldoende illustreert dat we kunnen zeggen, als dus een teller moet lopen van n-1, correctie, van n-2 tot en met 0, ja, dat die dan n-1 keer door die lus zal gaan. Met andere woorden, de eerste keer zal die regel 5 hoeveel keer worden uitgevoerd? Wel, hè, dus een aantal keer, aantal maal, aantal keer, ja, ik zal het misschien aantal dan zetten, hè, aantal keer dat
Regel 5 is het toch, hè, dat regel 5 wordt uitgevoerd. Hè, wordt uitgevoerd. Hè. Ik zal het hieronder zeggen, wordt uitgevoerd. En dat is dus de eerste keer, zoals gezegd, hè, dus voor een bepaalde n-waarde, n min 1 keer. De tweede keer, hoeveel keren zal het dan gebeuren? Wel, n zal dus met 1 waarde dalen. Die begint bij n min 1. De tweede keer zal die for loop de n laten overgaan in de waarde n min 2. Dat betekent dus, ik hoop dat je het ziet, de eerste keer is dus die j n min 1 keer uitgevoerd. Jawel hoor, dat een tweede keer die j n min 2 keer die lus zal, die binnenste lus zal uitvoeren. En dus regel 5 uiteindelijk n min 2 keren zal worden uitgevoerd. Ja. En dan, wel ja, je ziet het al aankomen, hè. Dus een derde keer gaat die naar n min 3. Dus dan wordt die binnenste lus n min 3. Zo zal die teller dus i afnemen en uiteindelijk nog komen bij de waarde 3. Hoeveel keren zal dan de binnenste lus worden uitgevoerd? De eerste keer was n min 1, de tweede keer n min 2, de derde keer n min 3. Ja, dat is dan, ik hoop dat je het kunt inzien, dat is dan nog 3 keer. En bij, als j 2 is, hè, 2 is nog altijd een geldige waarde, voor die teller i zal dat dan 2 keer worden uitgevoerd. En dan, als dan i gelijk wordt aan 1, wel, e is ook nog altijd een geldige waarde, dan zal dat 1 keer worden uitgevoerd. Dan zal i weer al een waarde zakken, dus 0, maar 0 is geen geldige waarde meer, dus het is gedaan, de buitenste lus wordt geskipt en de array wordt geretourneerd. Maar dat betekent dat we nu wel hebben kunnen opstellen hoeveel keer dat die regel 5 dus in die binnenste lus wordt uitgevoerd. Namelijk, laten we het een beetje, dus ik ga nu opschuiven, want ik ga met die waarde even verder werken. Ik hoop dat je het ook kunt volgen. Dus dat is uiteindelijk hoeveel keren? Wel, dat is n plus 1, correctie, n min 1 keer, ja, plus n min 2 keer, plus n min 3 keer, en zo verder, plus uiteindelijk dan 3 keer, plus 2 keer, plus 1 keer. Zoveel keer wordt die binnenste lus uitgevoerd. Maar wij moeten dus een formule vinden, orde van toename, en dus voor, dus uiteindelijk die ganse lus. Nu, we kunnen toch inzien, want je kunt zeggen, ja, jij bent nu bezig met die regel 5. Ja, het is waar, daar gaan nog aanhorigheden bij komen, hè, dus er gaan nog kosten hier ook zijn, de kosten, en hier gaan er ook nog wat kosten zijn, en hier zal dus ook nog een kost 3 zijn, maar bepalend gaat zijn, dus die het meest gaat uit, gaat geen andere regel zijn, is die regel 5. Dus die gaat bepalend zijn voor mijn orde van toename, zie ook vorige sessies, zie ook lesnotas. Maar dan zitten we dus nog mee in de fermen te doen, dat is dus eigenlijk dit hier gaan proberen verkort te schrijven, daar dus een orde van toename uit te halen. Wel, dan moet je een keer terugkeren naar, en die formule, allez, ik raad u aan ook naar het examen, dat je die formule echt wel, ze staat ook in de lesnotas ergens in, ik heb ze ook al een paar keer aangepakt, ik heb ze zelfs denk ik als inleidend voorbeeld bewezen door mathematische inductie, dat is deze formule, hè, opgesteld. Ik zal trouwens een keer eens een andere teller gebruiken, niet n, maar k, speelt uiteindelijk geen rol, is maar letterlijk, en dan staat er daar dus k maal k plus 1 gedeeld door 2, ja. Dat is een van de eerste formules die Klein Gauske heeft opgesteld over dus de sommatie van natuurlijke getallen. En die formule is geldig, we hebben ze bewezen, als je leidt voor de mathematische inductie. Ja, en dan? Wel, als je een keer kijkt wat er hier staat, uiteindelijk is dat, ja, je mag om te beginnen, niemand zal daar toch over mekken, hier nog 0 bij optellen. Hè? Dat mag, hè. Dat gaat niks veranderen als je 0 erbij optelt, maar dan staat er wel degelijk de sommatie voor een teller. Alleen laat ik een keer een andere letter gebruiken. De letter t van teller, gaande van 0, nu tot wat? Niet tot n, maar tot n min 1. En ook hier weer dus, weer al voor de zoveelste keer, een warme oproep om die sommatietekens aan te pakken. Ik heb al gezegd, je kunt erop googlen, je vindt fantastische sites, kijk ook naar eerdere sessies en zo verder, van dus wat wel die teller t. Hè. Dit is eigenlijk, dat rechterlid is eigenlijk beknopt, dat linkerlid herschreven. Als we dus nu in de formule ster van onze kleine Gauss in ster wat gaan vervangen, i gelijkstellen aan t en k, wie weet het, gelijkstellen aan inderdaad n-1, dan, wat krijgen we dan? Wel, dan krijgen we dus de sommatie voor t. Ja, ik heb misschien nog geen foutje begaan. Hier staat inderdaad 1 en hier staat 0. Ik heb ze er expliciet bijgezet. Ik had dat eigenlijk niet moeten doen. Ik had er nu niet ver opnieuw beginnen. Het heeft ook geen effect, hè. Ik mag van 1 of van 0 beginnen. Dat maakt niks uit. Het
Natuurlijk, als ik correct wil zijn, had ik dat misschien beter vermeden van hier die 0. Ik weet niet waarom ik dat had als mijn gedacht. Sorry daarvoor, een beetje tijd verloren. Maar dus als ik dan nu het spelletje opnieuw speel, hè, want dat maakt geen verschil of ik 0 bij een som optel of niet. Dus dan ga ik i vervangen door t en staat er dus tegenaande van 1 tot k, die k is vervangen door n min 1, van dus mijn t. Maar dat moet dan gelijk zijn aan, en nu komen we bij dat fameuze rechterlid, wel k is vervangen door n min 1, staat er hier n min 1 maal n plus 1 min 1. Hè. Ik zal een keer n min 1 plus 1 gedeeld door 2. Ja. En dus met andere woorden, dat betekent ook dat deze uitdrukking eraan gelijk is. En ik ga er meteen al wat uitwerken, dus krijg ik hier n min 1, ik hoop dat je het ziet, maal n, want dat mag ik hier schrappen, maal n gedeeld door 2. Kan ik dat eigenlijk apart gaan schrijven, dus ik kan die teller gaan, die haakjes uitwerken, staat hier n kwadraat min n gedeeld door 2, of dan staat er dus nog n kwadraat gedeeld door 2 min n gedeeld door 2. En dus bij de orde, dit is dus een tweede graads eigenlijk veelterm, en de leidende term, dus de hoogste graadsterm, dan is dat geval de hoogste graadsterm, die is eigenlijk bepalend voor de orde van toename. Die zal het meeste effect hebben op de toename van die uitdrukking naarmate dat n groter wordt. Hè. Zal uiteindelijk dus deze term bepalend zijn voor te zeggen hoe snel dat dus die gaat toenemen. En dus met andere woorden, oké, het is eigenlijk de aantal keren dat de regel 5 wordt uitgevoerd. Hè. Er zitten nog wat aanhorigheden aan, maar die zijn eigenlijk te minimaliseren ten opzichte van wat er eigenlijk hier gebeurt, als wij tenminste een asymptotische analyse doen, dat wil zeggen, indien wij dus n laten toenemen naar oneindig. Dus, conclusie, door dit hier zo te schrijven, en dat is dan ook de conclusie van ons onderzoek, en dat is een ruim onderzoek geweest, ja, ik weet het, en ik dank u ervoor dat je zo moedig bent geweest om dat helemaal te volgen, maar dus de grote conclusie, die volgens mij ook in de lesnota staat, is dat de orde van toename van mijn selection sort kwadratisch is, hè. Dat is wat we hier kunnen concluderen. Hier staat een kwadraat en die is bepalend. Dus nooit meer vergeten, zie het ook op het internet trouwens, de orde van toename van selection sort is kwadratisch. Is dat goed? Het kan beter, ja, het kan beter. En dat is ook iets dat wij zullen ontdekken, maar dat zal allicht gebeuren in een volgende sessie. Wat ik hier dus nu heb aangetoond, is ook wat jij op de pagina, wat is het, op de pagina 59 kunt terugvinden. Er zijn er een paar oefeningen over. Wij gaan die oefeningen eventueel wel aanpakken, maar ik denk dat we eerst toch die sorteeralgoritmes verder moeten bekijken. En dat doen we dan natuurlijk vanaf een volgende sessie.